nog behoorlijk is? Ja hoor. Dit naar de deur. Dat is de boeienkoning. Want je doet dus mooi onder gondelvaart, maar wat is dat eigenlijk, de gondelvaart? Nou, om eigenlijk wat leuks te maken voor de band en voor de creativiteit. Nou, het is een soort van optocht. Ja, En door ging je hem dat nog meer bij, hoe werkt dat? eigenlijk smaakt het niks uit als die in eentje doorstof maar een hele groep. Wat moet dit worden? Een Batman-auto. En waarom maak je hem een Batman-auto? Anders konden we bijna niks verzinnen. Maar waarom maak je hem een Batman-auto? Waar is dit voor? Voor de rondel? Ziet er stoer uit. Ja. En waar moet je nou eens niet zitten? Ik, deze jongen en die. Want daar helpt ik mooi. Ja. En wat is die taak? Wat mag je doen? Ik ben achterop zitten. Hey ja, hey yo, alle twijfel verdwijnt als de cinema schiet. Hey ja, hey yo, als de cinema... Waar ben je mee ondergegaan? Kom de verf hier. Nou, dat logo dat komt mij wel bekend voor. Ja. Want wat moet dit worden? Wikken weg. Wist nog ik nieuwsgierig wat die oren naast maken, hè? Ja, op zich wel. Heeft een idee? Ja, tenminste laat ik al een beetje zijn. In de klassensa van een piratenboot of een boeienkoning of de Indiaan. Want hoe gaat dat dan in de klas? Dan begint iedereen in de stiekem een beetje goed te praten. Ja, en dan luistert bijna iedereen hun soms wel al. Want hij in het begin net zien ook eens zo van jongens, niks erover vertellen. Net verklappen dat we maar die week in de week aan de gang zijn. Ja, dat is wel zo. Want dan eigenlijk is ik nog wel een beetje een geheimke. En is dat slagen? Is het nog een geheimke? Nee, net echt Hey niet. ja, hey yo, alle twijfel verdwijnt als de cinema schiet. Hey ja, hey yo. En hoe is het aan Sofie? Is het echt spannend? Ja, best wel. Ja, want wat wil de meesten ervan vinden? Denk ik wel leuk. Ze moeten ervan genieten. Hey ja, hey yo. Als de zin is geen, dan komt het wel goed. We hebben de laatste dag van onze clipste merken hebben wij elke keer de trekkerbehendigheid. Je bent een beetje de tappers, hebben we begrepen. Ja, nou ja, ze mag het zelf net zeggen. Oh, Let eerlijk wijzen. ja, qua bekers en prijzen man. Ja. Ja. Maar we gaan de goedel heen altijd, hè? Al we horen al maar. Nou ja, saai wedstrijd in het idee, dus dat gaat verder hartstikke bij. Ja, je hebt nog een meerdere wedstrijd? Ja. Het is een hele mooie hobby. Ik doe het nu dik 40 jaar en ik vind het altijd nog mooi. Ja, hè? Ja, ik doe het nog 40 jaar. Hoe is het mogelijk? Ja, dat leven vind ik mooi. De vrouw zou het worden, moeten we mee ophouden. Ik vind het altijd nog mooi. Maar daarom er zijn iemand die gierig wordt wat, ja, dan denk je ook wat voor de dik en dan ben je een groot kerel, maar toch ga je er wel uit van. Ja, Ja. Niet nooit bevat. Eén succes erbij. Dankjewel. Ja, nou, bedankt, Doe het joh. best.
is jammer. Ik heb mijn best niet, maar het is zonde. Ja? Ja, zeker. Die bootjes of die buisjes, die vind ik alle peren mee. Dus, dan nam ik het hele salage aan mij, dus een beetje gebeurd. Je hebt toch hier ervaring en dan dit? Ja jongen, maar het kan gebeuren hè. Kan gebeuren. Dus iedereen maakt fouten. Ik. Jouw humeur leidt er net om. Nee, dat is bloed gewoon leuk jongen hè. Ik heb al de manieren staan, ik ga breder rijden en ik luid je altijd. Nou, dus adem in, adem uit jongens en blijven lachen. Dus zit er weer hartstikke best. Zo ze met een losje. Ga ik sloop jongens, ja sorry.